ik u nu eens kon vertellen. Dat kun niet doet te dom of hoe te mooi. Het is een eerlijk hoe vertelt historie. Gebeurt met een man en met zijn vrouw. En de man die trouwde was al get op jaren. En ze was jong en had een schoen gezien. Ze zag mijn kunsten eens te sterven. Ik ga dan met, want ik hou zoveel van die. Maar hij was niet op zijn kop gevallen. En daar ik plantte kuul niet langs de weg. Ik kon de woord wel van harte weten. Al heeft ze niet bij mij gebeten. Hij wist zijn vrouw heel veel van een handje. Dat altijd 's middags bij